Vir die woord, gebruik die woord vandag, Heer, stuur dit uit, Heer, dat het sal doen wat U wil bereik in ons lewens vandag. Wij ontvangen dit, door het geloof, en wij stemmen in, Heer, dat U woord sal vrugbaar zijn in ons lewens, sal goeie vrugten voortbrengen, sal doorbraken voortbrengen, sal bemoedigen vandag, sal versterken in Jesus' naam. Amen. Oké, ons thema vandag is strijd. En de overwinning in de strijd. Er zijn vele vormen van strijd. Kan in relaties gebeuren tussen mensen, ook tussen christenen. Je weet, soms heeft die duivel geen demonen nodig, hij heeft christenen. Ja. Mensen die elkaar pijn doen, onbetrouwbaar zijn, achteraf, achterbaks, aanvallend, noem maar op. We hebben dit al allemaal meegemaakt. Dit is waarom de Heer zegt, we moeten elkaar verdragen. We moeten elkaar vergeven. Omdat het ook nodig is. En niet iedereen is volwassen in zijn geloof. Soms heb je ook baby's. En die gaan het gewoon soms moeilijk doen om moeilijk te doen. Van het leuk om moeilijk te doen. Van het leuk om te huilen, schijnbaar. Dat gebeurt ook tussen christenen, maar ook in gezinnen, ook in werksituaties, ook tussen buren soms, ook in het verkeer. Ik wist niet dat het zo erg was, maar die andere dag hoorde ik sommige van onze broeders hier onder elkaar zeggen, als ik met die auto wegga, ik ga geen namen noemen. En waar hij 70 mag rijden, rijden zij 50. Dan krijg ik het. Strijd soms ook in financiën. Probeer om toch bovenop te geraken en het lukt niet goed en dan denk je oké, nu gaat het goed en dan komt er iets tussen, schade of wat ook al. Maar soms ook strijd in ons geloof, waar omstandigheden zo negatief zijn en dan is het moeilijk om te blijven geloven. Dat is echt een strijd. Dat is een strijd om dan de belofte te lezen en daarop amen te zeggen, daarop ja te zeggen. Soms is het, ja, je weet als een schrift in het Oude Testament waar hij zegt, hij geeft water, stromen in de woestijn. En soms voelt het echt zo, dat is een woestijn en dan denk je, maar Heer, ik zie geen waterstromen. En dan moet je in geloof God gaan danken voor die waterstromen. Ik zie het misschien niet, maar in de geesteswereld heeft God het gesproken. So, ik ontvang dit en dit zal verschijnen. En dit kan heel snel gebeuren. Dat kan heel snel gebeuren. Omdat wij dit niet zien, wil niet zeggen dat het niet aan het gebeuren is. Jaren geleden heb ik in die Krugerpark gewerkt. Voor een aantal maanden in een tent. Daar in die wildernis gebleven, ik en een aantal andere mannen van diezelfde eenheid. En op een dag waren wij ergens bezig geweest en er kwam een vechtvliegtuig van het leger. We zagen die was een probleem en die stortte neer. De piloot was er gelukkig uitgesprongen met zijn valscherm en
ek liet my kollega daar agter om die piloot op te sporen en met 'n Land Rover reed ek terug na ons basiskamp. Maar was 'n rivier, die Timbawati rivier, die vloeide naast ons kampeerplaats en ek moes die rivier oversteek. Ek kon dit nie met die Land Rover. En toen ek daar kwam, zag ek dat dit wat die smorgens nog droog was plots in vloed. Ek kende mense persoonlik. By 'n ander gelegenheid waren sy aan het kamperen in 'n bergagtig gebied, s'avonds gaan slapen en in die nacht kwam die rivier. Ze waren dood. Tent alles neergesleept. En dan was het 20, 30 kilometer verderop aan het regenen. Waar zij gingen slapen was het droog. Maar dat water kwam plots. En zo was het die dag ook geweest. Dus ik moest, onze radio was een tent geweest en ik moest die radio bereiken om die autoriteiten te laten weten, moest ik die rivier over. En dank God, dat was mij gelukt. Maar met een aantal kameraden moest ik weer terug ook. En toen was die al nog gestegen, maar we hebben het gedaan en iemand moest op die oever staan met een geweer, misschien als een krokodillen een snelle hapje wilde pakken. Maar daar heb ik gezien dat binnen een heel korte tijd kan een rivier gaan stromen. Ik geloof, het is aan het regenen. Weet u, hij belooft dat die regen zal gebeuren. Wij gaan die stromen zien. Wij gaan dit ontvangen. Dit gaat zichtbaar worden. Soms hebben wij ook strijd met zonde. Probeer en vechten daartegen en toch telkens opnieuw daar aan toegeven. Maar zei ik ga door. Die Heer gaat mij helpen. Of fysiek, mensen met gezondheidsproblemen, of emotioneel, onze geestesgezondheid, kan dit ook soms erg een strijd zijn. Wanneer mensen spreken van depressie en die dingen, weet u, dat is ons niet onbekend. En die bediening hebben wij zoveel meer gemaakt en dan heeft het een invloed op je. Esther was op een bepaald moment heel erg depressief geweest, woonden wij nog daar in Heppen. En het was zo erg, wanneer er mensen kwamen, dan vluchtten ze naar de kelder. Ze wilden niemand zien. Dat was heel erg. En op een bepaalde dag was ik aan het luisteren naar een preken van Jerry Sewell. Ik zat aan mijn bureau, Esther zat aan die keuken, depressief. En terwijl ik naar dat woord luisterde, ervaarde mijn geest dat God tegen mij zegt, neem dit. Ik had toen nog een iPod. Wie van u herinnert nog een iPod? Mooie tijden, hè? Zonder advertenties. Maar ik bracht die iPod naar haar, ik zei, luister hiernaar. En zoals een goede vrouw was zij gehoorzaam, hè? Nee, zij deed dat. En terwijl ze aan het luisteren was naar dat boodschap, gebeurde er iets. Dat depressie verdween. Nooit meer teruggekomen. Terwijl ze naar dat woord aan het luisteren was. En dit is waarom zijn bediening tot op het einde toen hij stierf ons zo kostbaar was. Want we hebben zelf die zegen daarvan ervaren. Maar zij was niet alleen. Er was ook een tijd
waar ek daar heel erg tegen moes vegte, moes stryde, waar dit gewoon te veel werd. Jy weet, met ons verhuis na hier, was dit een van die donkerste tye van my lewe geweest. Alles kwam op my af en s'avonds deed ek my planning, morgen ga ek die 2 take afwerken. Is niet alleen die verhuis, al die administratie, tussen ging gemeente ook door, ek moest gesprekke hebben, moest berading doen, en so verder. En s'morgens werd ek wakker, check ek e-mails, dan zijn daar 2 nieuwe taken bijgekomen. Zet ik aan 4. Gedurende die dag, ga die telefoon. Kom daar nog bij. Dan sluit ik die dag af met 5 of 6 taken. Ik heb 2 gedaan. En die berg werd groter en groter en groter. En tot een bepaald moment was het mij zo moeilijk. Ik kon alleen naar God en zeg, hier moet mij helpen. En die dingen moesten gedaan worden. En wie moet het doen? Ik moet het doen. Samen met al die andere dingen. En dan, ja, dankzij Gods genade. Ik ben daardoor geraakt, maar gemakkelijk was het niet geweest. Maar we kennen ook geestelijke strijd, hè. Weet, soms stuurt die duivel zijn engelen om ons mismoedig te maken. Waar je denkt, ja, waarom doe ik het? Dat is te vergeet. Waarom dien ik God? Waarom ga ik naar die kerk? Waarom dit? Waarom dat? En hij stuurt echt demonen om mensen mismoedig te maken. Dus die heeft geen zin meer. Wie dit nog niet meer gemaakt? Ja. Wij kennen al een strijd. Wij ervaren ook dikwijls strijd, omdat het zichtbare de onzichtbare weerspreekt. God geeft beloften, of die voorganger, klinkt zo mooi, preek zoals ik hier doe vandaag. En dan komen wij thuis, en dan kijk je naar jouw banksaldo, of je kijkt naar het gezicht van jouw man of vrouw, of die kinderen, of die morgens bij die baas, die werksituatie, of die rammelkast van een auto. En je denkt, ja, hier is niets veranderd. En toch die voorganger, ja, zei dat. En God is goed, ja, en God gaat jou helpen. En nu, ja, waar is God? Dat is echt een geestelijke strijd die wij ervaren wanneer die belofte er is en die bemoediging van God is er. Maar wanneer we naar de omstandigheden kijken, zegt het iets anders. Maar na elke zonsondergang is er weer een zonsopkomst. Hè? Er zijn zoiets als seizoenen. Ook in onze geestelijke levens. En dat verandert. Omstandigheden blijven nooit dezelfde. Op een bepaald moment zal die veranderen. Soms zeg ik tegen mijzelf, dit gaat ook voorbij. Ik moet het horen. Je denkt dat duurt maar voort en dat duurt maar voort. Nee, dat gaat ook voorbij. En na deze zonsondergang zal er ook een zonsopkomst zijn. Dat zal ook gebeuren. Efeze 6 vers 10. Die basisbijbel zeggen dit zo. Ten slotte, broeders en zusters, wees sterk. Dat goed? Wees sterk en dan? En de kracht van de Heer. En de kracht van de Heer. En zijn kracht. Nu ontvang ik zijn kracht. Gewoon door geloof. Heer, ik kom vandaag naar u toe. Ik heb uw kracht nodig. Dank u dat u mij uw kracht geeft. Wij moeten sterk zijn en zijn kracht. Want soms zijn die dingen voor ons te veel. Maar God is groter dan al deze dingen
Hy het reeds oorwinning behaal. Hy is skepper. Hy draag alle dinge deur sy woord. Dus hy staat daar boven. En wanneer ek sy krag kan ontvang, is alles oké. Dan geraak ek wel. Dan ga ek door 'n vuur, sal my nie branden. Ga ek door die riviere, die sal my nie wegspoel. Vers 12, want we strijden. We strijden. Dat is niet nieuw, hè? 2000 jaar geleden was het ook zo. Strijd. We strijden niet tegen mensen, maar tegen de onzichtbare leiders, macht en heersers van deze donkere wereld. Hij spreekt van de boosheid. Dus tegen de duivelse geesten in de geestelijke wereld, doe daarom de hele wapenrusting van God aan. Dan kun je verdedigen als een kwaadje aanvalt. En dan kun je ook blijven staan als je alles hebt gedaan wat je moest doen. Weet je wat is het geheim? Om ons ogen te richten op God. Wanneer die omstandigheden zo verweldigend zijn, die problemen, die tegenkanten. Soms die enige plaats waar wij licht gaan zien is door naar God te kijken. Je gaat het niet zien in die omstandigheden. Je gaat het niet zien bij die mensen rondom je. Je gaat het niet zien bij je baas of in je gezin. Maar God is licht. Waar we naar hem kijken, dan zal hij ons bemoedigen. Hij zal ons versterken met zijn kracht. Ja. Zoek de gemeente op. Zoek de gemeente op. Weet je wat gebeurt wanneer wij zo samenkomen? Het is het lichaam van Christus. Waar elk lid een plaats heeft. Waar God elk lid gebruikt. Zegt de Bijbel. Om een bijdrage te leveren. Zodat het lichaam kan groeien en gezond zijn. Elk lid heeft een functie en kan door God gebruikt worden om een ander te bemoedigen. Ik heb eens geluisterd naar een prediker van broeder Copeland. Toen zei hij, wanneer hij zo'n strijd zit en hij weet niet wat en waar naartoe, dan ga je naar de samenkomst. Waar hij ook al is op dat moment, hij gaat naar die samenkomst. Hij zegt, en terwijl hij daar zit in die samenkomst, keer op keer op keer, dan ontmoet God hem. Soms ging die prediker niet eens over die onderwerp, maar over andere onderwerp, maar omdat hij daar is, zonder die salving van het lichaam. En ontvang hij en bemoedigt God hem en geeft God wijsheid, inzicht en wat ook al. We hebben het ook een aantal jaar geleden meegemaakt. Als gezin gingen wij door een heel zware strijd. Ik ga die details niet geven. Zaterdagnacht hebben wij bijna niets geslapen. En zondagmorgen vroeg Esther mij, wat gaan wij doen? En ik zei tegen haar, wij gaan naar de kerk. Wij gaan naar de kerk. En wij zijn 's morgens naar die samenkomst gegaan. En wij waren gewoon stuk gebroken. En toen wij die dienst kwamen was het nog erger geworden. Maar ik zei tegen haar, wij moeten een voorbeeld zijn voor de gemeente. Wij moeten aan die gemeente tonen. Wat doe je wanneer je het moeilijk hebt? En daar is, tijdens dat dienst was er voor ons gebeden geweest, met ons gebeden geweest. En ik geloofde dat ons geholpen. Dat heeft ons geholpen om een doorbraak te verkrijgen. En achteraf was het nog erger geworden. Maar hoe zou het geweest zijn als we niet waren? Als er niet voor ons gebeden was. Weet je, God is echt. Soms vragen mensen af, is het God? Ja, is God, hij is echt. Er is een schepper. Er is iemand
die boven alles staat. Die Bybel sê, hy lag met regerders. Sy ben al aan planne, maar wat hy sê gaan gebeur. En soms kan sy heel veel kwaad doen van alles. God het reeds die einde geskrewe van die boek. Daar zijn soveel beloften in Oude en Nieuwe Testament die reeds bewaarheid zijn geworden. Dit wat mense denken niet mogelijk is voor God al gebeurd. Ik moest denken tijdens die voorbereiding van Israël. Weet u, ze waren verspreid over heel de wereld. Er was niet meer een staat Israël geweest. Maar er is een belofte in die Oude Testament waar die Heer zei aan één dag ga ik u herstellen. En in één dag is die staat van Israël door die Verenigde Naties erkend. 1947. Eén dag is die ontstaan. God had het duizenden jaren geleden al gezegd. En nu kwamen al die omstandigheden bij elkaar en dat gebeurde. En ze hebben het proberen te veranderen. De omliggende volkeren tot vandaag toe. Dat is niet gelukt. Want God had het gesproken. Israël is er. Het is een zegen voor heel de wereld. En kijk maar hoeveel dingen zijn door de Joden ontdekt. Wetenschappelijke toepassingen. Uit geen ander volk zijn er zoveel Nobelprijswinnaars voortgekomen. Maar dat is door de Joden. Door de Israëlieten. God is echt en hij is goed. Hij is goed. Wanneer problemen enorm groot zijn, kunnen wij naar God gaan. Wetende dat hij groter is dan enig probleem of behoefte die wij hebben. En hij zal ons doorheen de stormen brengen. Hij is er, hij is goed en hij is groter. Hij is groter. Weet, op een bepaald moment, jaren geleden, gingen we door een crisis in die gemeente, was een sterfgeval, iemand die mijn eigen geestelijke zoon was. Van Jezus, en weten waar ik om praat. Ik heb hem naar de Heer geleid. Ik heb met hem gebeden voor de doping Heilige Geest. Ik heb hem gedoopt in water. Ik was een mentor voor hem. Als er maar iets was, dan zag je hem die auto binnenkomen en dan kwam hij binnen en zei ik kom voor een propere pamper. En dan zat ik met hem soms voor uren. En zo ja, goed gedaan en op veel mensen een positieve invloed gehad. Door hem zijn anderen tot de Heer gekomen. En op een dag was hij vermoord. En dat was mijn geestelijke zoon. En ik was gewoon stuk van binnen. En nu moet ik die begrafenis gaan doen. En ik kan me herinneren die dag, het was een avond, soos nadat we die nieuws kregen, ik en Esther stonden daar bij elkaar gewoon vastgepakt en gehuild. En terwijl we zo stonden, zei ik, Heer, help mij. Help mij alsjeblieft. Ik wist niet hoe ik daar door zou geraken en God heeft het gedaan. Tot vandaag, ik weet niet hoe, maar degene die de begrafenis bijwoonde zei dat was zo'n dienstig. Zij weten niet hoe dat tot stand gekomen was. Hoe je als gebroken mens daar staat, zegt God, vandaag moet je mij helpen. Ik weet niet hoe ik door kan geraken, maar ik weet dat het zonder u niet kan. En dan is God er. Hij brengt ons door de stormen heen. Hij is groter dan de storm. Nou, waarom gebeurt het? We hebben niet altijd al die antwoorden. Maar God weet iets die wij niet weten. Ik moest denken aan Stefanus. Weet je, hij was een jong man, een krachtige prediker,
En op 'n bepaald moment werd hy in die tyd van die eerste kerk deur die Jode gevangen genomen, deur die priesters nogal, die leiders van het volk, en sy het was so 'n show van 'n geregsaak tegen hem, en hy werd gestenigd terwyl 'n visioen van Jesus. En hy vertelde hem, hy sê, ek sê Jesus, die regterhand van die Vader, in heerlikheid. En toe werden sy nog boser, gingen sy nog harder gaan gooi met stene. En hy stierf daar. Maar was iemand die erbij was. En die stene gebeurde met zijn toestemming. Hy pas op die kledij van degene die bezig waren om die Stefanus te doden. Natuurlijk, was bloed overal en so. Ja, dus hy het een bovenkledij uit, dat het toch niet al die bloed daarop zou terechtkomen. En die een die pas op die kledij was Paulus. Saulus in die tijd nog. Maar iets is gebeurd met in die dag. En die lang daarna was op weg naar Damascus. En God had hem daar ontmoet. De Bijbel spreekt daarvan, was plots een heel heldere licht. En was zo erg dat Paulus werd er blind van. En degenen die met hem mee waren, zagen het ook. En na drie dagen, hij kwam in Damascus, kwam een van de christenen daar, stuur God hem gaan bid met Saulus. En hij deed dat. En God herstelde hem en God riep hem en hij ging het evangelie in die toenmalige bekende wereld verkondigen. Ook hier in Europa. Ik moest denken, jaren daarna werd God had zijn naam veranderd naar Paulus, werd hij gevangen genomen, kwam in die gevangenis terecht voor jaren. Zat in die gevangenis. Waarom? Als mensen zouden wij denken, ja maar Paulus kan dat doen, en zieken worden genezen, en mensen komen tot de Heer, en God laat het toe, dat in de gevangenis kwam voor jaren, onschuldig. Maar tijdens die tijd werden er zekere boeken geschreven, brieven eigenlijk. Wij noemen dat de zendbrieven. En vanuit die gevangenis namen die medewerkers van Paulus deze brieven en er werd verspreid over die toenmalige gemeenten, Filippenzen, Colossensen, Corinthiërs, noem maar op. Vele van die brieven zijn daar ontstaan in die gevangenis. Vanuit die gevangenis heeft Paulus het geschreven. Hij had tijd om dat te doen. En tot vandaag is het een zegen voor ons. En door die brieven zijn er ontelbare aantal mensen tot bekering gekomen. Ze hebben daar gelezen van geloof. Hoe om stand te houden als gelovige. Waarom? God wist iets wat Paulus niet wist. En zijn vrucht was zoveel keer groter als wat hij zelf zou bereiken op zijn eigen. Als hij fysiek ergens tegenwoordig was. En Mattheüs 14 van vers 22 tot 36 lezen we hoe dat Jezus op het water liep. Vers 22, onmiddellijk daarna, wat is vooraf gebeurd? Jezus had broodjes en visjes vermeerderd, waarom met 5000 mannen, zonder die vrouwen en die kinderen. Heel groot wonder. En dan zeg je onmiddellijk daarna, zei Jezus tegen de leerlingen dat ze alvast voor hem uit naar de overkant moesten varen.
waar dan aan die rand van die meer. Self wilde hy eers die mense na huis stuur en daarna ging hy helemaal alleen die berg op om te bid en toe dit avond werd, was hy daar alleen. Die boot was intussen midden op het meer. Midden in die probleme. En wie zijn fout was dit? Jezus zijn fout. Ja, Jezus, u hebt gezegd dat ik het moest doen. U hebt mij gestuurd. Ja, is het niet doordat wij doen, hè? Midden in die periode. Ze hadden veel last van de golven. Behoorlijke problemen. Want ze hadden de wind tegen. Golven en nog wind tegen. Problemen werden gewoon groter en groter. En om ongeveer 4 uur 's morgens, dan is het donker, kan niet zien, kwam Jezus naar hen toe, lopend over het meer. En toen de leerlingen hem over het meer zag lopen, raakten ze in paniek. Mijn broer, mijn zus, weet je wat, als wij zo midden in die problemen zitten, en het is zo groot, die bergen van problemen zijn voor ons zo groot. Weet je wat gebeurt? Komt Jezus naar ons toe. Lopend op het meer. Lopend op het water. Hij is groter dan onze problemen. Hij toonde en daar, hij was groter. En hij kwam naar hem toe. Midden in dat meer, ja, midden in die problemen, hoge golven, er is nacht, wind tegen, en Jezus kwam naar hem toe. Hij is nooit ver van ons. Natuurlijk, zij raakten in paniek. Zij dachten dat zij riepen een spook. En ze schreeuwden van angst. Weet u, vele mensen hebben schrik van God. Van die bovennatuurlijke. Wanneer ze in problemen zitten en ze ervaren, hier is nu iets aan het gebeuren, dan proberen ze zo ver mogelijk van het weg te blijven en afstand te nemen. Want iemand stuurt in een belofte, zegt dit is wat God voor jou wil doen. Iemand anders zegt wij gaan voor jullie bidden. Of iemand anders zegt er komt een doorbraak. En dan s'avonds slapen, het is droom hoe dat God helpt. En dan hebben mensen daar schrik van en ze willen daar niets van weten, want dat is die bovennatuurlijke. Die ze niet kunnen verklaren. Het is Jezus, wandelend op het water, groter. Maar zij raakte in paniek. Vers 27, onmiddellijk zei Jezus tegen hen, rustig maar, ik ben het. Onmiddellijk. Jezus is altijd op tijd. Zelfs al denken wij dat niet. We vonden het zo prachtig. Gods naam. Dus ik ben. Deze is wel in het Oude Testament. Ik ben alles. Ik ben alles wat je nodig zal hebben. Ik ben het. En hier komt Jezus en hij gebruikt die goddelijke naam. Hij zegt tegen zijn discipelen, ik ben. En dat is echt zo in het woord, met hoofdletters. Ik ben. Ook aan onze problemen, de strijd die wij meemaken. Ik ben. Ik ben je oplossing. Ik ben jouw doorbraak. Ik ben je overwinnaar. Ik ben jouw redder. Wees maar niet bang. Want hij is bij mij. Petrus antwoordde, Heer, als u het bent. Wat een geloof, hè? Als u het bent. Jezus zei, ik ben. Ja, als u het bent.
Doen wij nie dieselfde? God geeft ons beloften, hy bemoedigt ons, en dan denk ik wel, als God het so doen, so toch fijn zijn. Heer, als u het bent, beveel mij dan om over het water naar u toe te komen. En Jezus zei, kom. Hoeveel keer moet God het bevestigen? Soms zeggen mensen, ja, maar als God mij iets zegt, dan zal ik het doen. Dan zegt God het, en dan zegt, ja, maar ik zoek nog een bevestiging. Ik zoek nog iets. Maar Jezus zei tegen hem, kom. Petrus stapte uit de boot en liep over het water naar Jezus toe. Maar toen hij op de wind ging letten, werd hij bang en hij begon te zinken. Weet u van die wonderlijk baarlijkste ontmoetingen die ik met God heb gehad? Gebeurde so dat ek in 'n samenkomst zat en ek zat er en ek sê, Heer, hier ben ek. Doe maar met mij wat u wil. Als u mij vandaag hier op een speciale manier wil aanraken, of iets tegen mij wil zeggen, hier ben ik. En so dikwels, of een paar keer weet het gebeurt dat God mij enorm gezegend heeft. En ik verdiende daar niets van, ik heb gewoon gezegd, dat is oké. U bent echt. En ik ben hier. En u mag het doen. Mag het doen. U weet wat ik nodig heb. U mag mij zegenen. Doe met mij wat u wil. Petrus zag wat Jezus deed. En ik dacht, dat zou fijn zijn. Als ik ook zo op die water kan varen. Als ik ook zo boven mijn problemen kan staan. Maar ik vraag me af, is dit Gods wil? Is dit Gods wil dat ik ook sterk zal zijn? Dat ik ook zo positief zal zijn. Zo een overwinnaar zal zijn. En wat zei Jezus? Kom. Weet je, dat is een oproep voor elkeen van ons. Jezus nodigt ons uit. Dus kom. Wandel met mij mee. Petrus stapte uit de boot en liep over het water naar Jezus toe. Om met Jezus te wandelen moeten wij bereid zijn uit ons boot te stappen. Nou, wat is ons boot? Dat zijn ons zekerheden. Dat wat we kunnen zien, kunnen ervaren, dat wat we kunnen voelen, dat zijn onze zekerheden. Hè. Ik weet wat er in de hand is, ik kan het controleren, in grote mate, dat is oké. Maar Jezus zegt, kom, wandel met mij mee. Gaan samen met mij op deze geestelijke weg. Soms kennen we daar niets van. Weet u, was met mij ook zo geweest. Ik hoorde van die beloften. En ja, wat doe je daarmee? In een bepaald moment kon ik iets op geen andere manier verkrijgen van God dan door een belofte te gaan geloven. Want het was zo groot voor mij. En ik dacht wel, ik ga uit mijn boot stappen. En dan gaan die belofte toch lezen. Ik ga het toch durven om dat te geloven. En weet je wat? Ik wandelde met God. Hij deed het. Maar toen hij op de wind ging letten, werd hij bang en hij begon te zinken. Hij werd bang en hij begon te zinken. Hij werd bang en hij begon te zinken. Het is niet omdat wij met God wandelen en overwinnaars zijn, dat die problemen altijd verdwenen zijn. Hè?
En as we ons oë gaan wegneem van God en we gaan terug na die omstandighede gaan kyk en dan word die terug groot vir ons. En dus hy sê daar Petrus begon te sink. Hy is nie gesonken. Hy begon te sink. Ek dink dit as ook in een van die lesse van Andrew Womack, begon te sink. En hy skreeuwde, Heer, red my, en onmiddellik staat Jezus sy hand uit en greep hem. Toen Jezus na hom toe wandelde, en sy skreeuwde van sy onmiddellik, sy Jezus as vers 27, onmiddellik, en nu lees hy myself hier terug, onmiddellik staat Jezus sy hand uit en greep hem. Hy is nie te laat, hy is daar, al sien wij dit nie, hy is daar, en hy is in beheer, en hy is meer dan genoeg, en hy is goed. En hy sê, jy het nie genoeg geloof, waarom ging jy twyfelen? Waarom? Er was geen rede om te twyfelen. Juist daarvoor was Petrus getuige hoe Jezus ete gaf aan seker 15.000 mense. 5.000 manne plus nog vrouens en kinderen. En daar was by die Jode kennen, hadden ze grote gezinnen, hè? Waarschijnlijk meer, 20.000. Waren sy daar. Petrus zag het met zijn eigen ogen gebeuren. En toch. Ik moest terugdenken, dat gebeurt zo in een moment, nam die Heer mij zomaar jaren terug. In verschillende gelegenheden, hoe dat God ingreep, hoe dat God hoe dat God doorbraken bewerkte, hoe dat God ons uitredde. Zoveel keer. En toch, komt er iets, gaan wij twijfelen. Wij zijn niet beter dan Petrus. En ik denk op dat moment dat Jezus zo'n beetje het gehad met Petrus. Hè? Ik zei, waarom? Je hebt juist gezien wat ik deed. Je wonderde dit. Het is enkele jaren later en ja, nu ga je weer twijfelen. Ze klommen in de boot. Jezus ging met hem mee. Ik dank God voor, ik denk naast Gods liefde is langmoedigheid zijn grootste eigenschap, denk ik. Ja? Hij ging met Petrus mee in die boot en toen ging die wind liggen. Wij wandelen met Jezus, maar hij is bij ons. Laat ons hem uitnodigen in onze omstandigheden. Hij kan die wind laten liggen. En de leerlingen in de boot vielen voor hem op hun knieën. Pardon. En zeiden, u bent werkelijk de Zoon van God. Daar erkenden zij als de Zoon van God, de Messias, als God zelf. In vers 34, toen ze waren overgestoken, gingen ze in Genesaret aan land. Zodra de mannen van de stad hem herkenden, stuurden ze het nieuws rond in de hele omgeving en toen brachten de bewoners iedereen die heel erg ziek was naar hem toe en de zieken smeekten hem of ze hem mochten aanraken. Al was het maar de onderrand van zijn kleren. Daar zit een heel preken. Ze wil iemand anders zijn voor een andere dag, denk ik. Zij die hier met mij gaan praten daarover. Maar zij smeert hem voor die voorrecht om gewoon dicht bij hem te mogen komen. Hem gewoon mogen aanraken. En dan zegt hij daar, de onderrand van zijn kleren, die minste. Het is zoals vrouw die aan bloedvloeien weet. Ze is maar die zoom van zijn kleren kan aanraken. Mijn broer, mijn zus, wat wij ook al aanraken van Jezus is genoeg. Al begrijpen we niet alles. Al hebben we niet alle geloof. Als we maar niet kunnen aanraken.
in ons geloof, al is dit hoe klein. Jesus sê, as jou geloof maar so klein as 'n mosterdsaad, kan jy berge laat verdwyn. Jy hebt genoeg geloof gekry. Wij hebben genoeg geloof gekry. Laat ons dit toepas en Jesus gewoon gaan aanraken. En iedereen die hem aanraakte, werd gezond. Soms denken we, maar ik ben niet goed genoeg. En ik ben niet dit. En ik ben niet dat. En ik ken niet die Bijbel van A tot Z. En ik kan niet al die lange gebeden bidden. Weet u wat, dat is niet nodig. Wij gebruiken alleen wat wij hebben. Om Jezus aan te raken. En misschien raken we hem niet aan zoals grote godsman. Maar dat hoeft ook niet. Zijn kracht zit overal. Ook in die onderrand van die kleding. Zelfde kracht. De discipelen waren bezig om Jezus te gehoorzamen. Jezus gaf die opdracht, ga naar die overkant. Jezus geeft van ons opdracht, je moet dat doen en dat moet je niet doen en daar moet je zijn. En dan komen die omstandigheden en dat ziet er niet goed uit. Maar hij gaf die opdracht. Dan kan hij dit ook tot een goed einde brengen. Ik kan leren om op het water te wandelen zoals Jezus deed. Ik spreek hier van om in die bovennatuurlijke te bewegen. Om te bidden en te ontvangen. Om de beloften uit te spreken en te geloven dat ik die ontvang. Ik kan het leren zoals Jezus dat deed. Ik kan het doen. Het is niets wat mij verandert. Behalve misschien mijn luiheid. Hè? Het moet niet paplepel aangegeven te worden. Hè? Nee. Ik kan zelf een besluit nemen. Ik ga mij daarin verdiepen. En weet je wat? Ik heb al ervaren dat soms geeft God aan mij die begeerte om over een bepaalde onderwerp een studie te gaan doen. Ik weet niet waarom, maar ik hoef niet alles te weten. En dan begin ik daar een studie over te doen en op een dag gaat die telefoon. En dan wil iemand met mij een afspraak en die komt zitten bij mijn bureau en zegt dat is mijn probleem en dan zegt dat studie die ik deed. Die God daar gebruikt. Hij wist het vooraf. Soms maanden vooraf dat die persoon op die dag die probleem gaat hebben en die gaat langskomen. En omdat ik met Jezus wandelde, op de water van de omstandigheden, kon ik me daar gebruiken. Toen hij zei kom was het, kon ik zeggen oké. Wij gaan het doen hier. Ik kan hopen. Ik kan blijven hopen. Niemand kan mijn hoop van mij wegnemen. Dat is een besluit die ik neem. Dag of nacht, middernacht of 4 uur in de morgen, ik kan blijven hopen. Ik kan geloven dat er een doorbraak komt. Waarom niet? Het is beter dan te geloven dat ik onderga, hè? Vindt u niet? Veel beter om te geloven dat er een doorbraak komt. God zal ook naar mij toe komen, wandelend op het water. Ook waar u bent en waar ik ben vandaag, kan God ons ontmoeten. En is hij bereid om dat te doen. Hij is er altijd, ook als ik door een storm ga. En hij is echt goed. En hij is bij elkeen van ons vandaag. Zullen we onze ogen sluiten? Als de Heer u echt aangesproken heeft vandaag met dit boodschap, met dit woord. Ik wil niet uw handen opheffen en gaan wij samen met u verder. Oké. Vader, u zegt in uw woord dat Jezus de goede herder is.
Hy gee ons sy skaap en hy is 'n goeie herder. Hy sal ons nooit begewe, ons nooit verlaat. Hy sal er zijn wanneer wij hem nodig hebben. En Vader, vandaag hebben wij Jezus nodig. We hebben zijn kracht nodig. We hebben nodig om sterk te zijn in zijn kracht. We hebben oplossingen nodig. We hebben doorbraken nodig. Heer, we hebben gezondheid nodig. We hebben geld nodig. We hebben herstelde relaties nodig. Vader, in Jezus naam durven wij vandaag om te hopen en te geloven dat Jezus ook op uw water naar ons toe komt. Dat hij tegen ons zegt, kom. En Heer, wij antwoorden, wij zeggen, ja, ik kom. Ik wandel met u meer. Bovenop uw omstandigheden. En ik dank u door het geloof dat ik met u wandel. Dat oplossingen gebeuren. Dat doorbraken gebeuren. Dat gezondheid gebeuren. Dat voorziening gebeuren. Dank u daarvoor in Jezus naam. Vader, wij durven ook vandaag zoom van uw kleed aan te raken. Van Jezus. Die onderhand. Wij strekken onze geloofshanden en wij raken het aan. Wij danken u, Heer, dat uw kracht op dit moment vloeit naar ons toe. Naar onze omstandigheden toe. En bewerkt het wat bewerkt moet worden. Wij danken u, Heer, voor al die oplossende problemen. In Jezus' naam, wij prijzen u daarvoor. Amen. Amen.